accessoires, tafels en stoelen. Klanten beoordelen onze service gemiddeld met een 9,9. Ideco Wonen Westergeest, daar moet je zijn geweest. Kijk op www.idecowonen.nl. Niks brutsen, ja? Tuincentrum Tuin in de Wester 1 is het grootste tuin- en groencentrum van Noord-Nederland. Met een schat aan buitengroen. Je vindt bij ons meer dan 5 meter met de mooiste leibomen, oude fruitbomen, heesters, coniferen en vaste planten. Maar ook voor mediterrane planten, zoals olijven, yucca's en palmen, moet je bij ons zijn. Want nergens vind je zo'n mooi en veelzijdig assortiment. Je komt vanzelf in mediterrane sferen. Gewoon in je eigen tuin. Kijk maar eens op goedkopeolijfbomen.nl. Of kom genieten van al het moois in ons tuincentrum in de Wester 1. Of je nu een tuin van formaat hebt of een terras of balkon. Voor iedereen en elke plek is iets moois te vinden bij Tuincentrum Tuin. Piraten der Lage Landen. Vrijdag 29 september, Marum. Met onder andere Mooi Wark, René Karst, Henk Wijngaard, Jan Smit, Frans Duits, Stef Ekkel, Gerard Joling, Jannes en Benny Joling. Info en tickets op megapiratenfestijn.nl. K. Venema Assurantiën, Regiobank de Wester 1. Het vertrouwde adres voor het regelen van jouw hypotheek, verzekeringen en bankzaken. Persoonlijk, betrokken en altijd dichtbij. Van ZZP'ers en grote bouwbedrijven met Ian had meer een soort variëteit om te IJzerhandel Raadsma. Thuis, op het werk of onderweg bestel je alles makkelijk via de app of de webshop van Raadsma. Van pur tot bakkie pleur en alles ertussenin. IJzerhandel Raadsma. 25.000 producten, vlug leveren. Download de app. Zelfs in tijden van admiraliteit is het buitengewoon Ludema die uw tuin plaveit. Een prachtig stukje vakmanschap houden we in ere. Daar kan menig matroos nog iets van leren. RTV NOF dankt buitengewoon Ludema, partner van de streekomroep bij de Admiraliteitsdagen in Dokkum. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, Damwalt en Dokkum en Kabel Noord. Goedenavond allemaal en van harte welkom hier op de derde avond van de Admiraliteitsdagen. Superleuk dat je kijkt. Misschien ben je in de stad, maar misschien ben je gewoon lekker thuis op de bank. Wij gaan je de hele avond meenemen naar alle in de stad. En dat doen we niet alleen nu, maar we doen ook terugblikken van wat er al gebeurd is en wat er allemaal nog gaat komen. Dus we vinden het geweldig dat je kijkt. De Admiraliteitsdagen, lang naartoe geleefd. 7 tot en met 10 september. Ze stonden al het hele jaar in onze agenda. En eindelijk is het zover. We hebben al zulke mooie momenten beleefd. En dat doen we met elkaar. 300 vrijwilligers die gewoon alles op alles zetten om dit mooie feest te maken. En ook bij RTV NOF 30 vrijwilligers die 4 dagen lang alles op alles zetten om prachtige tv voor jullie te maken. Daarom vinden we het extra leuk dat je kijkt.
Wat gaat er allemaal gebeuren vanavond? Nou, dat is echt een hele hoop. We gaan jullie straks alles vertellen. En ik heb zometeen ook meerdere gasten die jullie meenemen in het programma. Maar misschien is het leuk om eerst nog even een kleine terugblik te doen naar gisteravond. Want gisteravond was het de Night of the Prams. De Night of the Prams. De tweede avond van de Admiraliteitsdagen, waar ook altijd zoveel mensen naar uitkijken. Al die boten op de grachten en geweldige artiesten. Ik was er, ik heb ze gesproken. En ik zou zeggen, kijk lekker mee. Wat een show heb je weggegeven. Dankjewel, dankjewel. Onvoorstelbaar. De hele zaal, iedereen ging helemaal uit het dak. Ja, het is insane. Ik heb er eigenlijk geen woorden voor, echt niet. Ben je eerder in Dokkum geweest? Sorry? Ben je eerder in Dokkum geweest? Ja, zeker. Mijn opa en oma wonen hier en mijn moeder komt hier vandaan. Dus, meen je niet? Wat leuk. Ja. Hey, en je bent DJ? Ja. Heb je ooit eerder met een orkest opgetreden? Nog nooit. Dit is de eerste keer. En nou, dat deed je dan verdomd goed. Ja, het is... Weet niet, we hebben wel heel lang voorbereid en er zijn redelijk wat maanden overheen gegaan, maar het is, hoe het uiteindelijk allemaal bij elkaar komt is super mooi. Helemaal te gek en jij dacht halverwege, ik loop lekker die catwalk op, ik ga het publiek even pakken. Ja, het is wel de bedoeling. Ja, nou te gek. En waar kom je zelf vandaan? Ik kom uit Limburg, uit de buurt van Roermond. En daar zie je dit soort dingen zie je er eigenlijk helemaal niet zoveel. Het is echt heel bijzonder. Edcilia, die uithaal op het einde. Oh echt? Je gooide alles eruit. Ja, dat was gewoon fantastisch. Ik dacht, ik moet toch even nog die brul geven. Ja. Hoe is het om op dit podium in Dokkum te staan? Hartstikke bijzonder en heel erg leuk en heel erg mooi. Want als je daar staat en ziet wat er voor je gebeurt... met die bootjes, de mensen die zo lief, blij en een heerlijke avond hebben. Ik bedoel, daar word ik weer blij. Het hele jaar naar uit. Leuk om te zien. Heel erg leuk. Anneke, jeetje, jij stond op het mooiste podium van Nederland, of niet? Maar echt hè, het is zo gezellig in Friesland. Ja, ik kom uit Brabant hè, dus dat is altijd gezellig in Brabant. Uit Sint-Michiels-Gestel heb ik gehoord. Ja, dat klopt. En ik woon in Eindhoven nu. Het is altijd gezellig, maar het is hier echt heel erg leuk. Ja. Wat is je het meest bijgebleven? Nou, de sfeer en al die mensen en die mensen in die bootjes. En het orkest en de band zijn helemaal te gek om mee te spelen. Ja. Dus ja, ik heb ontzettend naar mijn zin. Boas, welkom in Dokkum. Dankjewel. Mooi stadje. Ja, hoe was het om op dit podium te staan? Ja, nou, ik kom hier dus al een aantal jaar met de Admiraliteitsdagen. En vorig jaar lag ik in bed naast mijn vriendin. Een beetje half in slaap te vallen. En toen zei ik zo, all the way from Harlingen. En zei ze, schat, waar ben je? En zij dacht in Amerika of zo, zei ik, in Dokkum. En nu sta ik hier, weet je wel. Dat was wel een heel grappig verhaal. En ik kom altijd graag in Dokkum, dus het was fantastisch om hier te mogen staan. Ja. Ja, wat een feest. Ongelooflijk. En vanavond is het weer zo'n feest. Naast mij staat Harm. Harm is onze eigenlijk eindproducent. Hoe gaan we je noemen? Productieleider. Productieleider. Ja, het is een mooie term. Harm, volgens mij is het al hartstikke gezellig in de stad. Kun je er wat over vertellen? Nou, ik ga eerst correct contact met de organisatie. Op dit moment is de ziel al afsluiten. Dat betekent dus, kom net meer naar de ziel, zei de organisatie. Het zit er heel vol. Iedereen wil vanzelf Davina Michel zien. Ja, dat snap ik wel. Dat is natuurlijk een geweldig artiest. Maar als we daar niet meer naartoe kunnen, waar kunnen we dan wel naartoe? Dan kun je nog naar de Korenmarkt, dan kun je hierachter naar de markt vanzelfs. Daar is ook van alles te doen. Dus de hele stad is rond de genoeg. Maar de oproep komt wel vanuit de organisatie. De ziel gewoon nou net meer proberen. Nu even niet meer, later misschien vanavond weer, maar nu niet. Nou net, want Davina Michel zit er aan op punt van begin. En Davina Michel, dan zullen een soort meester zeggen van... die komt daar snel wel op de televisie. Ja, en is dat ook zo? Nou, daar kan ik helaas geen positief antwoord op aan. Wij als RTV NOF hebben vanaf april bij het management van Davina Michel aanklappen van wij willen dat heel graag uitsturen. Omdat er nou de stad vol is. Een soort mensen denken van dan kunnen we thuis in. Het management van Davina Michel had uw stoortje antwoord doen. Dat jou geen toestemming aan RTV NOF om het optreden. Je mag het wel opnemen, maar achteraf misschien zien het. Maar dat hebben we op dit moment niet aan. Maar wat we willen maken is een sfeerverslag, meidje. Dus Bouke Koning, uw verslaggever, zit nu op het VIP-dek. En die komt daar in uitsturing.
Davina Michel van Celsien. Oh, dat vind ik wel echt een supergoeie oplossing. Want je kunt soms niet alles hebben, maar Bouke die kan het, dat is hem wel toevertrouwd. En Bouke is een man van de sfeer, dus het sfeerverslag van Davina Michel, dat Sjurwaarsen gewoon hier bij RTV NOF. Hartstikke leuk. Hey, vanavond ook nog Kloot op de markt. Kloot is eigenlijk hetzelfde verhaal, want ja, het zijn grote artiesten. En grote artiesten, ja, dat mag ik net zeggen, maar die zijn soms wat lastiger als de Lietse artiesten. Maar daar ga ik ook goed naar te melden. Ja, vertel. Want wij kennen hem vanzelfs al je van die dikke hit he, van la di da di da di da. Nou, ik ken net zo goed jongen als hem. Nee, doe maar niet. Die zorgen we Joert Bol. Die mij we wel uitsturen. Okay. Dus Kloot op de markt, dat is juist een stukje van Joert. Dat is helemaal te gek. Super. Heb je nog meer mededelingen? Op dit moment net, maar ik zie nog eens even op mijn telefoon. Ga ik al nice, kom ik aan bij die weer om. Ja, want vertel heel eventjes, hoe druk heb jij het in deze 4 dagen? Wat doe je allemaal? Ik coördineer de uitsturingen van RTV NOF, maar ik ben ook takkelijk de contactpersoon met de organisatie. Dus mijn telefoon is eigenlijk constant leeg. Roodgloeiend. Ja, dus na dit gesprekje, dan zit er weer vol. Maar dat is hartstikke mooi, want dat doen we het al voor. Wij als streekomroep, de mensen hier in Dokkum van de organisatie. Maar achter de schermen gebeurt een hele prutte. Daar had het publiek helemaal niks van trouw, die ken geniertje. Maar achter de schermen ben haast 350 mensen. Bij de Admiraliteitsdagen, bij RTV NOF, 30 mensen om dit feest compleet te maken. Ja, dat is onvoorstelbaar. Harm, dankjewel voor alles wat je doet en hou ons op de hoogte. Ondertussen gaan wij nog even verder, want vandaag is er ook een zwemtocht geweest. Vita Leer heeft die georganiseerd, vanochtend in de grachten van Dokkum. Je kon meedoen, je kon 500 meter zwemmen, maar ook 3 kilometer. En daar hebben we weer mooie beelden van. Wat komt er al je bij? Dat lijkt me een hele voorbereiding zo'n tocht te organiseren. Wat komt er al je bij? Zeker. We zijn hier al een jaar mee begonnen. We moeten natuurlijk het afstemmen met de Admiraliteitsdagen, together met hun organiseren. Maar we moesten vrijwilligers regelen voor de onmeldbalie, voor de begeleiding op het wetter. We moeten de KNRM alles inschakelen, zodat we met z'n allen er een mooi succes van maken kunnen. Ja, want ik zeg inderdaad, je hangt nog boten en suppen, maar dat is vanwege de veiligheid, maar waar mag je hem rekening mee houden qua veiligheid? Is het qua uitputting of onderkoeling, kan dat ook? Of? Ja, nou treft het Joert gelukkig dat er mooi waar is, dus onderkoeling zal minder het geval wezen. Maar zeker de zwemmers die 3 kilometer zwemmen, dat is een hele tocht. Je kiest op een gegeven moment stiervuren, op een gegeven moment kunt je daar toch echt stoppen met het zwemmen. Dan moet er wel een sub bij daar in de buurt wezen, dat is toch gauw het wetter uitkomen kist. Maar ook de KNRM die is erbij om bijvoorbeeld de onkomend verkeer alvast te waarschuwen dat er een hele zwemtocht onkomt. En hoe maken we dit zien? Is dit eigenlijk meer voor de willen of is dit echt een wedstrijd? Dit is geen wedstrijd, dit is echt voor de willen, voor de prestatie van een zwemtocht uit te lezen. Daarom heb ik 2 afstanden maken, de recreanten 400 meter en een uitdaging voor de 3 kilometer. Elsenien krijgt straks een medaille, ongeacht als 400 meter 3 kilometer zwommen haast en een mooie oorkonde met een tier erop. Zodat ik weer wist van, oh ja, dat ga ik op die dag, dit presteert. Wat een vitale prestatie. Het is wat je betreft wel voor herhaling vatbaar. Wij gaan van die dit gewoon weer doen. Jo, Hanneke en mij zwom. Welke afstand had je die? Ik had de 400 meter die. En hoe gang dat? Op zichzelf goed, dus, maar ongetraind. Dus ja, dat is wel even heftig dan. Wie de eerste keer dat je zo'n tocht deed? Ja, dit was de eerste keer dat ik zo'n tocht deed. Dus ik ben wel zwemmer van huis uit, maar dat wel. Maar ja, dit is even naar Jeren, dan weer even zwemmen. Ja, dat is toch wel even, zwier. Het is wel heel warm waar, maar ik kan me voorstellen dat het wetter nog wel vrij koud is. Of voelt het daar? Ik wie gloeien niet. Ik hiet zwitten van binnen bij op een buik en zezen. Dus nee, ik heb totaal geen les van de kelt van het wetter. Nee. Ik kan goed pakken hoor, dus dat scheelt heel veel. En is het wel voor herhaling vatbaar? Jawel. Ik zal wel nog een keer willen, ja. Dus jawel. Ja, het is ook officieel net een wedstrijd, maar je bent als eerste hoorkant. Lekker gevoel. Ja, nou zeker. Ik bedoel, ook al is het een recreatief tochtje, het maakt er altijd een beetje een wedstrijdje van. Het is altijd leuk om als eerste hond te tekenen voor zelfs. Dus ja, maar het bloot een aardigheidje voor zelfs. En ga je een soort oefenje matten of voelt dat? Wat Chris niet al zei, ik zwem heel proteïndiep water en ja, dit is een 3 kilometer, maar dit zwemt op tempo, maar vaak zwemt wat langer, 4 of 6 of ik wil 10 kilometer, maar dan zwemt het wel rustiger. En dat is nog wel even wennen, want ja, ze is nog wel meer. Is het wat jou betreft wel voor herhaling vatbaar? Zeker weten. Maar ze maken ook wel aan, maar dat is misschien voor de eerste niet leuk. Dit is voor de 3 kilometer nog wel goed te doen, man. En 400 ik wel voor iedereen proberen wel, dus prima. Gefeliciteerd. Dank u wel.
prachtig om te zien. Nou, we zeiden het al, hè? We mogen vanavond niet alles uitzenden van Davina Michelle. Maar we hebben wel een geweldig concert voor jullie opgenomen van de Hoenekop. Dat was eerder op de avond, hier op de markt. En ik kan je vertellen, er was zo ontzettend veel publiek. En het leuke was, het waren niet alleen volwassenen, het waren ook heel veel kinderen. En ik heb even gevraagd aan de zanger van de band, hoe kan dat nou eigenlijk, dat er zoveel kinderen naar jullie optredens komen? En hij zei, ik denk, omdat we gewoon lekker simpel, een beetje gek zijn en heerlijke liedjes maken zonder al te diepe boodschappen, al zijn er natuurlijk wel onderliggende thema's. Ik vond het wel een goede uitleg, maar het was een mooi concert en we gaan het met jullie delen. Komt-ie! Ik zit te staren door mijn alles vallen plein. Herinner je me goed, die eerste squallen dag. In mijn hand, de hand van uw schijn. Zal nooit vergeten, anderen Jimmy zei. Hij zei, oh, wat is er die slaan, wat is er die hoeden vullen, ja. Ik zei jongen, de brood is prik en de meisjes kunnen hier wel uit omleen. Maar ik heb het dus te vier, dan is de kop. Wanneer wordt dan ze die slaan, ze die hoerenpullen, ja, jou don't believe. Dank u wel.
Krijgen we nou nog een keer en dan geeft u iets wat net gelukkig maakt. Wat maakt het er net gelukkig? Nee, behalve als er een hele brudde van haast. Kan mij ons krijgt van de crisis, krijg in de menentijd. Het is echt nog zo'n richje schoes en dat ding is opgehogen. Je mag het net gelukkig, dat voel ik er wel meer van broeken. Hey, je mag het net gelukkig, dat is misschien wel weer. Ja, dat is een peertol extra, maar je kan geen bezweer. Nee, ik is er van alles wat je hier, een auto, een hoes of bier. Ja! Maar ze zullen mij net staan, want ik had geen snelle auto en ik geen knappe klein. Echte leer is net de keer, dat had dus met mij leer. Maar we zijn ten medevleet, als het hoort jou erbij. Hey, je mag het echt gelukkig, dat is misschien wel weer. Ja, het is een peertol extra, maar zit als geen bezweer. Nee, ik is er van alles wat ik hier, een auto. Ja, heel mag het net gelukkig, dat voel ik dat er meer van heer. Mijn oma bij de vijand staan, maar die is niet vast het joer. Want ik kan nog maar krijgen af, voor een zakje voor. Heel je te krommen eigen, hij komt net meer van de groen. Heel mag het net gelukkig. Vertel dan maar eens om in hoe. Hey, je mag het net gelukkig, dat is misschien wel weer. Ja, we zijn een peertol extra, maar het zit als geen bezweer. Nee, je geeft er van alles wat je hier, een auto, een hoes of bier. Ja, je mag het net gelukkig, dat voel ik dat er meer van, voel ik dat er meer van, voel ik dat er meer van. Nou, één ding is zeker, hoe je wordt naar de verklonken, dat scheelt. Hartstikke het zweren verslaan. Nou, nog een beetje naar je zin, meisje. Ja, ben wat tevreden, doet het een beetje goed. Voldoen we aan de verwachtingen. Ja, is het intree heel burg? Ja. Krijg, aan 1 euro intree weer dan weer, dan doe ik er nou. Hier 3 man stand dan. Ja, we doen ons best, we doen wat we kennen. En we gaan ook een nummer van het lezen. En dat is ook titeltrack van onze film. Wat vind je met onze filmshow?
Best wel 12. Oud 12 plus, maar mooi. Leuke ouders als toen. Ja, bezig bij wijze, ja. En hadden noem ik een beetje, nou ja, iedereen die de film gezien had, die snapt hoe het zit. Hier zegt draaide op Omroep Friesland, al je paniek, boze telefoontjes, mailtjes. Maar ja, daar is kijken over zelfs. Dit volgende nummer heet Ik maak ze die deur. Ja, zet hem maar naar de wing. Ik doe wat allemaal. Zou je weet al heel. Je bent maar de onderkant van alle markten thuis. We spelen allerlei soorten muziek. Maar we praten eigenlijk een prettig verschillende taal. En we praten bijvoorbeeld echt heel goed Nederlands, zeg maar. Hoog-Hollands. Of Hollands. Hoog-Hollands. En het volgende nummer, dat is in het Hoog-Holland. Want ja, dan kunnen de rest van Nederland ook even weten waar we toe haaien. En we dachten het een mooi idee om dus een nummer te schreeuwen over onze prachtige provincie Friesland. Nee. Hij is Nederlands, hè?
Ken je wel Nederlands? Net een Friesland. Dit nummer heet Ons Friesland. Ons Friesland, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. Onze koeien zijn zwart bont, hij ruikt die vaak naar stront, maar dat is voor ons een genot. We spenderen ook geen tijd aan de criminaliteit, dus de achterdeur ook niet op slot. Ons Friesland, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. De mode van de jaren 80, daar vinden wij bij ons nu pas hip. Heb je daar een commentaar? Nou, dan ben je de sigaren. Slaan we jou een dikke lip. Ons Friesland, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. En er mag gedanst worden, hoor, er mag gedanst worden. Hey! We hebben net overlegd met de beveiliging en er mag gedanst worden, zei hij. En politiek is overbodig. Niet nodig, want dat vinden wij maar dom praat. En we vechten nog altijd voor onafhankelijkheid van de Nederlandse staat. Ons Friesland, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. Ons Friesland, dat is een zegen. En zonder zure regen moet je echt niet maar aan de weg. En ook de wielers hebben niet, en dat doet ons geen verdriet. Want zeg dan zelf, wat ben je dan met ons Friesland? Daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. Ja, dames en heren uit Holland, zo doen wij dat hier in Friesland. En wij zullen je eens even vertellen hoe dat gaat in Friesland. Nou, het gaat zo. We zijn door de week van het werk en zondags naar de kerk. En dan ook het liefst 3 keer. Want dat moeder ons baden op het mooiste land ter aarde. Daarvoor danken wij de Heer. Ons Friesland, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. Ons Friesland, met de vrouw en onze eigen taal. En dat kunnen jullie niet verstaan. Heb je daarmee een probleem, dan ga je maar erheen. Want we passen ons toch niet aan. Ons Friesland, daar woon ik graag. Het is een lang, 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 lang eind van Den Haag. Zet hem in de landwij! Zet hem in de landwij! En leg me aan in Grace! Smarige Gracelanden! Kijk! Boven uw gebied, hè? Boven uw gebied! Sinds u eerst er waren best aan het drank. Luister je hoe de kromeneerde bebakken. Best wat rijk en verrekte sloeg. Door ik kom maar nog een keer naar de kroeg. En wij zoek de kaart en wij zoek de kaart. In wat litter is bier. Dat is net als bier en wel de beste van hier. De mensen zien wat door diezelfde sfeer. Wij zoek de kaart en wij zoek de kaart.
jip in het vastgesjoen. En best een jongen, best een man en hoe. Best wel een beetje aan de schiederij. Dan neemt gewoon eens keer een hondenbroek mee. En verzoek de kaarten, verzoek de kaarten. En leef in de day, de kaarten van Moos en de miljoen en mij. Morgen ben wij gewoon weg van de partij. Verzoek de kaarten, verzoek de kaarten. Zoek, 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 verzoek de kaarten. Zoek, zoek, zoek. Zet dan een woord op, had niet vergist. Dan doe je zus en weer een jas in mijn best. Dan ben je gewoon tegen van een onkel en vader. Dus verzoek de kaarten, verzoek de kaarten. En je flauwekul. En dat een jongens is maar slapgelul. Zet hem weer en ik zweer weer het spel. Verzoek de kaarten, verzoek de kaarten. Als we gisteren een feestje hadden en Mr. Hewitt werd laat mij aan. Als toen het nogal bij jezelf te doen, let me die naar dat feestje aan. Verzoek de kaarten, verzoek de kaarten. Als ze dat doen kunnen, zullen we wel een lange stuk aan zien. Gisteren vergeet mij jou dat mij niet zin. Verzoek de kaarten, verzoek de kaarten. Wat beleven we hier wat, jongen? Een luchtballon in Greenswaaien, het is ingerukt. Luchtballon, reuzenrad vooral. Het is hier wat, reuzenrad, moordenaar. Oh ja, oh shit. Oh my god, waar krijg ik nou een nummer? Waar is nou een nummer al, Jet? Maar we dan spelen? Oh jee, oké. Helaas, Freddy en Goortske van Goortsen, die winnen het bij. Dus ik mag nou alles doen. Makkelijk, ik ben daar de hele dag in spelen. Maar je mag dus wel een beetje mij helpen, oké? Ja? Dan sturen we daar voor je. We beginnen maar. Kunnen we dat al praten, meisje nou? Ja? Ja, dat is zo sting. Tegen om zijn moordenaar. Oké, dames en heren. Al iedereen mij doen. Het nummer begint over zo. Ha, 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 ha. Ha, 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 en van alles kan gevallen. Gisteren treuren en die drukt mijn shit. Het is konden van de tien. Zit en lelijk in een prutte stille. Ik lees dit leven met vlagen en strien. Boerenvrouw zei dat het beter een keer zo aan die kul die maar als een stekpil zit. De kul mag die steken als een stekpil bliksem. Als een stekpil. De kul mag die steken als een stekpil bliksem. De gas is maar ervoor. De kul mag die steken als een stekpil bliksem. Als een stekpil. De kul mag die steken als een stekpil bliksem. Ha. Vis de vaak is mijn hart al brutsen dat die bad boys. Viel dit op. En ik zeg in het helder zat altijd weer een mondje van mijn vochtige kelder. Maar ik ben er weer benauwd, ik ben een powervrouw. Tegen me dat ik je net op die bekje hou. Die kap de blauw, die klappen jou. Oh leven jongen, wat zoest er nou? Het wil een tweede omdat ik een vrouw ben. En ik kom niet net als een staakpil steken.
De koeman die steen als een stekpeel bliksem. Op de stekpeel. De koeman die steen als een stekpeel bliksem. De hassers wat ervoor. De koeman die steen als een stekpeel bliksem. Op de stekpeel. De koeman die steen als een stekpeel bliksem. Ha. Ha. We moeten de willen net beginnen. Leven kan je het voor de atmosfeer. Jinge, jezel of flauwekul. Maar gewoon kan je het. We kunnen lekker wel. En 9 maanden later toen was ik geboren. Maar op zeer jonge leeftijd dan mijn ouders verloren. Hals over kop, gevlucht naar het noorden. Maar daar begonnen ook verschrikkelijke moorden. Mijn leven, dan nam er een hele andere wending. Maar uiteindelijk toch best wel een happy ending. Dus luister maar, ik ben van de straat. Ik heb te wedden dat mijn lul als een steekpaal staat. De koeman die steen als een steekpaal bliksem. Als een steekpaal. De koeman die steen als een steekpaal bliksem. De hassers wat ervoor, de koeman die steen als een steekpaal bliksem. Als een steekpaal. De koeman die steen als een steekpaal bliksem. Ha, ha. Oké, dames en heren, in Dokkum. Nou komt het er even op hoor. Ik wil hem graag al hier even jaren. Op je hem allerloerst, kom op. Laat die oerloeren er even uitkomen, Dokkum. Je hem hard in je, ik weet het zeker. Ik weet het 100% zeker, kom op. Ik geef mij signaal, ja, ben de klif voor, ja. Ha, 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 loer, ha, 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 de krul met die steen als een bord. De krul met die steen als een bord. De krul met die steen als een bord. De krul met die steen als een stekpeel. De krul met die steen als een stekpeel bliksem. De krul met die steen als een stekpeel bliksem. Als een stekpeel. De krul met die steen als een stekpeel bliksem. De hassers wat ervoor. De krul met die steen als een stekpeel bliksem. Als een stekpeel. De krul met die steen als een stekpeel bliksem. Ha, ha. Alsjeblieft. Dank u wel, te gek. Oh, wees. Oh, dan ben ik een beetje achter de poestie, hè? Maar ik verdomme alles zelf aan al die tekst. Nou, wil je nou nog een keer of niet? Vooruit. Daar ben ik al bang voor. Nou ja. Oké. Maar toen zei ze het al in. Dat is heel neurig. Er is één persoon die zegt we want more. Maar zou ik zeggen I want more. Oh die echt. Oké, nou ben je mij situatie. Oké. Doe eens de crowd. Wat dan nog hier? Oh, 15 cent. Ja, dat zie je heel goed. Je hebt het zo. Volgende nummer. Nou, internationaler als dit ken het net. Ze zongen het bij in China, in Rusland, in Afrika. En van alles. Je kent het ook al, je mij zongen, dat weet ik zeker. In Dokkum ken je dat ook. Het gaat ongeveer zo. Let op, ja. Mi, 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 mi. Nee, neem de toon even over.
Sabino, zijn we voor Frans, zijn we ons en albino. Maar ik vind het mooi bruin en de ene met de ren. Een mooie strakke berg en de titten heel blij. Ik denk niks van, ik pak haar op mijn bek. Doe je zo mee op deze knibbel in de zak? Afrika op de hoeken, die zijn met zo'n te boeken. En die is voor alle torsken in mijn bek. Dat ik zei het niet, man. Die mens moest ik naar de toskendokter toch? En zei het dat ze man, ik mag wat daar in tussen had. En zei dat trek ook doe maar zitten, dat dat ze. En na je langer zit, ik ben op mijn gebed. Maar ik ben op wijs naar huis, toen ik blazen moest. Maar dat lukte me dus net, met verdoving in de bekken. Onder zomer en jou, en kom maar eens even. Dus ik zei het niet, man. Dat ik in mijn Mercedes reed. Toen zei die kerel van wat ik lachen kreeg. Ik dacht ik zou hem krijgen, die van de teringleier. Hij werd vast en blij dat ik op van zijn zakken reed. Dus ik ja op hem mee. Toen een pot zou rennen, toen kwam een roem in motorkap, wat erop in vorm heen. Ik heel wat gasboot, die zit al met een boot. Ik zou nou wat zeggen, maar ik verstoor hem net zeggen. Je reed nooit, hé. Je reed nooit. Toen zei die man dus in één keertje, mee. Was heißt?
Nou mensen, dit is toch onbetaalbaar, dit en dat. We hebben maar een mooie dag om hier in Dokkum, al je Nederland. En dan staan we hier voor al je mensen, jonge mensen, oudere mensen, nog oudere mensen. En nog jonger dan. dit is even genieten, meisje allen. En dit nummer is voor hem. Ik hoop dat je het saluut dat je hem kent, meisje jongen. En ik hoop dat je hem een beetje Engels kent eigenlijk. So this is a song from around the world to tell you where we come from. See, it's a place that you maybe never heard of. But this is the Hoenekop without Ole Plop. And we are going to tell you all about him. Between Denmark and the Netherlands is a country so magnificent, with thousands of years of history. But to the world, we are a mystery. So we are going to tell the world, all the peoples and the boys and girls, Friesland, Papa, Friesland above, the beautiful place that we all love. They don't like us that much, and that's because they're jealous of us, but we don't care at all. We're just gonna build a wall, so they can suck a big fat hattie balls. And in Friesland, we drink a lot of beer, and we making bad. Monster shot, Mama, we like to drink that a lot. And so we sing, and so we sing. Between Denmark and the Netherlands is a country so magnificent, with thousands of years of history. But in our world, we are a mystery. So we are going to tell the world, all the people and the boys and girls, Friesland, Papa Beach, Friesland above, the beautiful place that we all love. You almost know, of course, do you know that he drives a freezing horse? Now let's make a bow to the freezing cow. She gives the most milk anyhow. And scared Jones we like to wear. To us this is not a souvenir. We love to walk on the wooden shoes, but also as a weapon we can. And so we sing, between Denmark and the Netherlands there's a country so magnificent, with thousands of years of history. But in the world we are a mystery. So we are going to tell the world, all the people and the boys and girls, Friesland, Papa Mix, Friesland above, the beautiful place that we all love. Ja mensen, dat we de heeg hier doen uit. Dat de rest van de wereld echt wisten weet wie wij komen. En ik weet dat ze zongen mij oero op deze wereld. And I think, ladies and peoples in Dokkum, I think it's time that we sing it all together now. Is it not? Yes? Are you ready? Are you ready? Where do we come from? Come from, we come from, yeah! We come from, we come from, we come from Friesland. We come from, we come from, we come from Friesland. Mensen, weet je wat willen?
Mensen, dit is ons laatste nummer en dit is voor alle roeghouders op het plein, ja. Ik ben geen hartchirurg, ik ben geen horlogemaker, ik ben geen dierenkaloot, ik ben geen koekjebakker, maar ik ben een roepbouwer, een rouwbouwer, een accounteur, een scheepsbouwer. Als ambities kan hier overleven, want die leren nu gereden in mijn beste trein. Zwingt die verder pas, maar in de veert ik aan enkel aan het ding omdat het net aan me zit. Nou, al een Chinees, ik zet het op een kut hier en leg het op een streep. Op een centimeter. Ostwaar, want ik ben een roepbouwer, een rouwbouwer, een accounteur, een scheepsbouwer. Als ambities kan hier overleven, want die leren nu gereden in mijn beste trein. Ja, die voorkant van huis, die had altijd wel maar wat. Dan komt er naar de hemel, je hebt maar dit en dit en dat. Ik neem me hier die oor en zou ze het maar krijg. Maar als ik niet verstaan, ja, dan weet je het weg. Oh, man, nee, dan. Oh, ik ben een roepbouwer, een rouwbouwer, een accounteur, een scheepsbouwer. Als ambities kan hier nog maar leven, want die leren nu gereden in die beste trein. Meester, ik wil graag even de hele organisatie van dit al hier even bedanken. Ik zei, ze zeiden, jongens, een hartelijk applaus. Wat het regel aan, ik heb geen flauw idee, maar ik vind het mooi. En meester, wat mooi dat je die regel hier even hier. Even een applaus voor jezelf graag even. Ja, dat mag wel. Dat mag best. Want ik kan je hem ook vertellen, als je hem er net weer in, dan weer je voor u zeker verloren. Maar Claire, ik hou van jullie. Ik heb nog één ding wat ik je even vertellen wil. Het allerlaatste dingetje. En dat is dat ik... ik ben... ik ben geen... ik ben geen computerman. Ik ben geen ambtenaar. Ik ben geen pijnlijker. Of een dictator. Maar ik ben een roepbouwer, een rouwbouwer, een accounteur, een scheepsbouwer. Alles wat er iets is, kan hier nog een ei, want ik leer een nukkerij, ik heb mijn beste draai. Maar de papa's, de brouwer is gebeurd, het is maar van een oor, dus ik ben wat op verschil. Yes, die de ronde wordt verschut, en konden naar de waaien, dus ze kennen me gewoon. Ze kennen me hartstikke naar daarvoor. Want ik ben een roepbouwer. Dames en heren, dat is dankjewel nog een keer. Dankjewel, bedankt. Wil je hem nou nog meer? Jezus, ik ben u de lieke mensen. Nou ja, voor iedereen die het dus goed kent, biedt hij hem al hebben hoor.
Roeghouwer is altijd dus allerlaatste noemen. Maar daarna doen we altijd desnijden, ja. Maar we doen het alleen nog maar als je hem al hier even meisjongen. Ja, gaan we dat afpraten? Wat is er hier mee? Ik kan nooit zanglijst horen. Oké, dan komt nog iemand hier uit de splaan. Ja, dan wordt het hele plein van voor tot achter. Daar komt ie. Alles zie ik op de regel. Een baan, een auto, eigen hoek. Joh, hier is de roos van mijn leven. Maar die ik alles door de koe. Maar van de baas mocht ik naar je UWV. En toen had de bank mijn hoofd vergaan. Je bank
Ja, en dat was de hoenekop. Jeetje man, ik zag het zweet op zijn rug. Het was ook zo warm eerder vandaag. Want ja Harm, dat was eerder vandaag hè, de hoenekop. Dat wie jadder, Joert, want ik kreeg wat reacties van hoe kan het nou dat het nog jocht is in Dokkum. Dat had er alles mee te krijgen dat Davina Michel, het management, geen afstemming had om de optreden van Davina uit te sturen. Hebben wij dus om Jelverzoon de hoenekop opnam en daar hebben we niet eens naar zitten zien. En dat was een geweldig feest natuurlijk. Hè. Ja, machtig, al die kinderen zo enthousiast. Ja, fantastisch. Die mannen die kennen toch. Het is lekker dichtbij, Friesk, plat en jong en oud, hè, zonk mij. Ja, machtig. Hij vertelde me al, hij heeft laatst ook hebben ze een optreden gegeven in Brabant. Hij zei, dat was hem niet. Dus liever in Friesland. Ja, ik kan me niet denken dat ze in Brabant je helemaal niks van snappen. Maar ja, hier in een regio Dokkum met de hoenekop voor zelfs een begrip. En die mannen doen net moeilijk. Als het uitstuurd wordt mij of net. Doe maar jongens, zeiden ze. Gezellig, hartstikke leuk. Kun je ons een update geven over hoe het is in de stad? Nou ja, wie had al zijn vanzelfs. Op een ziel is het drok. Wel beheersbaar drok. De toegangswegen naar de ziel die ben wel afsluiten. Dus de ziel is afsluiten. Mensen kunnen net naar de ziel. Maar het is net zo dat er nou een situatie ontstaat dat mensen heel veel dringen moeten of zo. Het is al je veilig, het is beheersbaar. Het is ook dien voor de veiligheid. Dus het is om te spreiden. Ik heb zelf even een rondje door de stad in de West. Hier achter ons op de markt is Kloot al bezig. Maar er kennen wel mensen bij. Dus dat is lekker gezellig. Precies, dus mensen kunnen nog steeds naar de stad komen, alleen even niet naar de Zijl. Net naar de ziel, wel naar de Korenmarkt. Is echt van alles te doen. Is echt beren gezellig. Ja, Hollandse avond toch? Ja, hartstikke leuk. Vind ik zelf heel leuk. Dus daarom ga ik daar even wat langer staan. Maar daar is echt nog wat plak. Dus het is net zo dat heel Dokkum nog afsluiten is. Nee, de ziel is uit veiligheidsoverwegingen even dicht. Maar Aasten gaat die vanzelfs ook weer hier, want dat Davina Michel klaar is. Ja, dan gaan mensen weer door de stad en dan is Oerl gewoon weer plak. Ja, precies. Hey, en hoe vind jij de sfeer vanavond? Ja, ik vind het lekker relaxed. Het komt natuurlijk echt door dat prachtige waar, Carina. Wij staan hier in Kwartenbroek. Het is september. Het is heerlijk waar. Iedereen had een goed zin. Kijk, met de meesten even praten van de politie, van de tafelshow. Die zei van, het sfeer is oké, het is prima. Nog geen rare dingen hoor. Dus fantastisch. Ja, geweldig man. En mensen komen ook echt van heine en verre. Ik heb zelfs uit Amsterdam. Iedereen komt naar familie toe hier, omdat ze het allemaal willen meemaken. Dat is het. Het is eigenlijk een groot familiefeest vanzelfs, die Admiraliteitsdagen. Want die muziek is leuk, maar dan ben ik heel horen dingen. Dat reuzenrad hier en het zit heel dit vol. Hast je er al in West? Nee, ik niet, maar mijn familie wel. En ik heb allemaal foto's en filmpjes gemaakt. Maar het lijkt niet hoog. Maar als je erin zit, is het echt gigantisch hoog, hè? Het is heeg, maar ja, dan ga je wel een prachtig uitzicht over de mooiste stad van Friesland. Ja, nou, je kunt echt helemaal over de landerijen kijken. Het is gewoon fantastisch. Heb jij erin gezeten? Ik had er dit hier nog net in zitten, maar ik wil nog wel een rondje maken. Misschien moeten wij er straks samen nog even in gaan. Altijd tijd voor deze Carina, dan ja, we hebben het wel druk, hè? Mijn telefoon gaat hier steekt erop. Roodgloeiend. Want wij zitten haast te wachten op Kloot, want die is nou aan het optreden. Daar mij we zien hit van Sjenlitten, dat mij van het management. Ja. Want ja, we moeten vooral zien wat wil mij. Davina Michel mochten we net Sjenlitten, want ik wilde wel even nog wat op zeggen zoals RTV NOF. Wij willen vanzelfs alle Sjenlitten, want we gaan oorlijk camera's op te staan. Maar uiteindelijk bepaalt het management wat wij uitsturen mij. En ik zag ook reacties op Facebook van, nou dan moet de Admiraliteitsdagen misschien oor hier artiesten boeken die het wel uitstuurd worden mij. Nou, misschien een lietse hint van hun. Ja, precies. Ja, want het is wel voor de mensen thuis is het natuurlijk leuk. Leuker. Nou ja, ik zag mensen die zitten echt klaar om het te zien. Die kunnen vanwege mobiliteit net naar de stad komen. Daar is de druk voor. Die zitten voor die televisie, die willen het beleven. En dan is het eigenlijk voor u heel frustrerend om dat net zien te maken. Maar ja, als we dat wel door als RTV NOF, dan krijgen we een dikke claim aan de kont. Dan mag je betalen. Ik wil hem net betalen. Nee. Ja, dat was vorig jaar ook zo hè, met Bluff. Bluff mochten we ook niet uitsturen. Maar er waren wel oorartiesten als Direct en Miss Montreal, Jeroen van der Boom. Die vonden het geweldig, die zijn geen probleem. Stuur maar uit. Ja, wat een verschil hè. Maar nou ja, goed. Het is wel zo dat we wel iets van Davina kunnen laten zien hè. Hoe zit dat? Nou ja, wij hebben Bouke Koning daarheen sturen toch? Ja. En die had hij West. En ja, die hier een camera aan mij, dus... We hebben hem naartoe gestuurd en ik ben eigenlijk wel heel erg benieuwd. Bouke, waar sta jij nu? Ik sta hier op de ziel, waar ze krijgt Davina Michel de show al spectaculair openen had. Met die fantastische stem die zij had en we voort direct de ziel helemaal losgeet. Ze had de eerste nummers al zong, ja, en ze docht het gewoon fantastisch. Het is heel vol. De ziel zit inderdaad helemaal afsluiten. Er kan net één meer bij, dus we proberen hier toch iets in te laten van Davina Michel hier op de ziel.
Het is hier gewoon super gezellig. Het publiek is direct aan het meedoen. Ze had de sfeer er direct in. En ze had ook haar hele eigen band mee nog. Dus de hele crew is van haar zelfs mee. We gaan nu proberen in ieder geval even een stukje zien te litten. Zodat we toch een indruk hebben hoe Davina Michel Jere Dokkum Hielendal op een kop zet. Doe mee. Het duurt te lang. Komt-ie! Het duurt te lang. In 3, 2, 1. Het duurt te lang. We zijn aan het schrijven. En we moeten door voor de laatste keer het schrijven. Het duurt te lang. Oh, oh. Het duurt te lang. Sta stil. Wat jij wil. Wat ik wil. Het duurt te lang. Oké, eerst couplet. Iedereen meezingen. We konden over alles praten, alles. Maar alles ging over de liefde. We vergaten alles. In een brief, een sms'je, in een liedje schreef ik. Ik zou alles voor je doen en voor je liefde leef ik. En de liefde kreeg ik er vaak in overmaten. Je kon de drempels van het leven aan me overlaten. Zo verdwenen uit de landskap, een superheld. Je had je vrienden net te vaak over mij verteld. Toen staan we samen naar de tafel met de mondjes dicht. Blikken die vanzelf spreken in ons gezicht. Ik heb het grote deel van alles aangericht. Maar ik rijd te lang in deze tunnel, ik zie geen licht. Doe je ogen dicht voor onze laatste set. En ik terug naar het kleine huisje met het kleine bed. Maar morgen is de pijn terug. Staan we uren op de hal, dan rijdt de trein terug. Het duurt te lang. We staan hier al een tijdje en we moeten door. Dus voor de laatste keer het spijt me. Het duurt te lang. Komt-ie! Het duurt te lang. Sta stil, wat jij wil. Wat ik wil, het duurt te lang. Oké, tweede couplet, nog harder. Gisteren is aan de tafel, er is geen gezicht. Ik kan niet goed nu belopen met mijn ogen dicht. Je weet precies wat ik ga zeggen, ik weet het ook van jou. En op het eind vertel ik vast hoeveel ik van je hou. En daarna slaan de deuren weer en breekt er weer een glas. Daarna valt er en daarna pak ik weer mijn tas. En daarna hou ik weer stevig vast. En leg mijn kleren weer terug in de kast. Dan hou ik nog een poosje vast. Dan vergeet je. Maar de pijn blijft zitten, dus het helpt niet. Dus waarschijnlijk is het morgen weer hetzelfde lied. De tekst komt op en staat dan weer op dezelfde beat. Een soort van gouden verf op een blok verdriet. Conflicten zijn normaal, maar het moet ons niet verstikken. De tranen vallen niet, dus ik laat het liedje snikken. Komt-ie, duurt te lang. We staan hier al een tijdje en we moeten door. Dus voor de laatste keer het spijt me. Het duurt te lang. Jullie! Het duurt te lang. Sta stil, wat jij wil. Wat ik wil, het duurt te lang. Oké, de
Ja, dat was Davina Michel met Het duurt te lang vanaf de zeil. Dankjewel Bouke voor deze mooie beelden. Nou, wij staan dus nu op de markt en hier is Claude bezig met een waanzinnig optreden. Iedereen gaat helemaal los en we mogen jullie dus zometeen ook een van zijn nummers laten horen, La Di Da. Maar zover is het nog niet. En tot die tijd ga ik jullie vertellen wat hier allemaal gaande is. Over Claude trouwens. Zeg je nou Claude of Cloud? Nou, eigenlijk is het Claude. Maar omdat het toch een beetje klinkt als Claude, noemen heel veel mensen hem gewoon Cloud. En hij komt toch uit Congo. En hij is nog maar 20 jaar. En ze zijn op zijn 9e gevlucht naar Nederland. En daar is hij met zijn moeder en zijn broertjes en zusjes in een asielzoekerscentrum terechtgekomen. En nu is hij een artiest geworden en ze gaan optreden. En ik hoop dat dit het nummer is. La Di Da? Laatste nummer. Yes. Nou. We moeten even goed kijken wanneer we over kunnen. Ik ga jullie even opwarmen voordat we hem gaan. We gaan Wat ik ook doe. Ga door. Is we. Als je moet gaan. Dan dans. La-da. Dit zijn mijn laatste woorden, ça c'est mon dernier mot. Wie denk je dat je bent? Ook in mijn hart al gek zo. Stel me mee aan verder. Zou je oui mon cœur. Is dit de laatste ronde? Is dit la fin d'amour? Ik ben mezelf niet meer. On est ensemble pour toujours. Ik hoor je naam encore. Et encore, wat ik ook doe. Ga dan meteen, dan dans ik weer alleen. La da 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 da, la da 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 da, la da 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 da, la da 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 da, la da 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 da, la da da. Ik laat de wereld achter en j'oublie tout le monde. Zet de muziek niet zachter, laat me dansen tot de zon. Oh, oh, tu m'as montré, et toi, après m'avoir dansé, tu voulais me tourner, tu voulais quoi, c'était ton choix, mais c'est que t'as oublié. Non mais maintenant, pardon, et voyez là encore, et encore, what c'est comme tout. Après m'avoir dansé, tu voulais retourner. Est-ce que t'as oublié? Après m'avoir dansé, tu voulais retourner. Est-ce que t'as oublié? Dit zijn mijn laatste woorden. Zo zie je. Nou, ik moet nog één keer het refrein doen. Nog één keer. Met z'n allen. Super hard. Het is niet zo heel erg lastig. Dit kunnen jullie wel. Heel hard met z'n allen. La da la da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. La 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 da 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 da. Dans la da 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 da. Après m'avoir dansé, tu voulais retourner. Est-ce que t'as oublié? Après m'avoir
Dank jullie wel. Ja, tot een eindbaas, Kloot of Cloud, hoe je maar wilt noemen. Hier in Dokkum tijdens de Admiraliteitsdagen op de derde avond. Wat een feest, niet normaal. Ja, en ik vertelde over Kloot, hij is dus op zijn 9e vanuit Congo, waar ze dus ook Frans spreken. Daarom zingt hij ook Frans. Zijn ze naar Nederland gekomen, naar een asielzoekcentrum in Alkmaar. Daar heeft hij 1,5 jaar gezeten. En toen is hij naar Enkhuizen verhuisd. En daar woont hij nu nog steeds. En daar werkt hij tot voor kort, tot 2 maanden geleden, nog in een restaurant. Zo grappig, hij is dus ook nog maar 20 jaar, studeerde aan de hotelschool en werkt dus gewoon nog in een restaurant. Ik ben benieuwd of dat hij dat vandaag de dag nog steeds doet, want die manse agenda staat natuurlijk helemaal volgepland met optredens in binnen- en buitenland. Ja, en vanavond dus in Dokkum. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Vanmiddag hebben we ook een hele leuke middag gehad in Dokkum. En op de Zijl was daar het Westernplein. En daar werden workshops gegeven, country line dance, maar ook was er rodeo rijden en spijkerbroek hangen en nog veel meer. Dus ik zou zeggen, kijk met ons mee. De mensen die genieten er al even van country dance. En dat, ik ben volop onderweg. Ja. Wat is het mooie van country line dance? Het mooie van country line dance, dat is goed, dat hij hem krijgt op zo'n. Het is voor iedereen is toegankelijk. Jong oud, iedereen kan meedoen. Er hoort er een paard erbij. Dus dat is het mooie van country line dance. En de muziek is natuurlijk hartstikke leuk. Die hebben een opzwijpende muziek. Dus de mensen die praten mooi. Een stapje naar voren en een stapje naar achteren, hè? Een stapje naar voren, een stapje naar achteren. En natuurlijk nog alleen de rooks. En het is van alles wat. Hè. En de muziek die maakt het echt mooi? De muziek die maakt het echt, die maakt het natuurlijk nog... Yes, dat was de countrymiddag, de westernmiddag, vanmiddag in Dokkum. Leuk hè? En die Jan, wat een enthousiasteling. Ik stond er vanmiddag bij, hij ging helemaal los. Nou, straks hebben we nog op de Zijl de brassband Hilsbeck. We hebben ook nog op de Koormarkt vanavond Hollandse avond, hartstikke leuk. En we hebben hier dus nog op de markt Kloot. Ik heb het programma hier eventjes bij me. Na Kloot komt nog de feestband De Rousers. En je kunt dus gewoon nog naar de stad komen. Hè. Hier is gewoon nog ruimte. Je kunt alleen nog even niet naar de Zijl. En de Hollandse avond is echt een avond gevuld met allemaal Nederlandse topartiesten. We hebben Jelmer, Hille, Gaatse, uit de regio natuurlijk. Bertus en ook Danny Panadero. Kortom, één groot feest hier in de stad. Nou, en ik vertelde je over die brassband. En dat is wel heel erg leuk. Wat ze over zichzelf schrijven is bewapend met keiharde toeters, vlijmscherp slagwerk en oorverdovende percussie hebben ze hun roots uit de Heuvelrug naar de stad teruggetrokken voor een levensmissie. En dat is rauwe braas brengen volgens hun eigen spelregels. Alles en iedereen wordt plat gespeeld. Van appelpop tot landjuweel. En van Woodstock der blaasmuziek tot live op 3FM. Nou, en die band hebben wij hier dus vanavond voor jullie in Dokkum. En eigenlijk zouden ze nu al zijn begonnen. Maar volgens mij staat Davina nog op het podium. Davina was natuurlijk een beetje uitgelopen omdat het zo druk was in de stad. 20 minuten later is ze begonnen. En ik denk dat dat de reden is dat deze brassband nu nog niet is begonnen. Dus de vraag is even, wat gaan we nu doen? Ik denk dat we even naar de reclame gaan en dan komen we daarna weer terug. Tot zo! RTV NOS. Zelfs in tijden van admiraliteit is het buitengewoon Udema die uw tuin plaveit. Een prachtig stukje vakmanschap houden we in ere. Daar kan menig matroos nog iets van leren. RTV NOF dankt Buitengewoon Ludema, partner van de streekomroep bij de Admiraliteitsdagen in Dokkum. Jaar Ideeke Wonen Westergeest.
Wij staan voor kwaliteit, gemoedelijkheid, de beste service en gezelligheid. Ideco Wonen in Westergeest bestaat 30 jaar. Wat is de tijd toch snel voorbij gefietst? Ons assortiment is verrassend en wisselend. Bankstellen, relaxfortuis, woonkamerprogramma's, verlichting, vloeren, woonaccessoires, tafels en stoelen. Klanten beoordelen onze service gemiddeld met een 9,9. Ideco Wonen Westergeest, daar moet je zijn geweest. Kijk op www.idecowonen.nl. Niks brutsen, hè? Tuincentrum Tuin in de Westereen is het grootste tuin- en groencentrum van Noord-Nederland. Met een schat aan buitengroen. Je vindt bij ons meer dan 35.000 vierkante meter met oude fruitbomen, heesters, coniferen en vaste planten. Maar ook voor mediterrane planten zoals olijven, yucca's en palmen moet je bij ons zijn. Want nergens vind je zo'n mooi en veelzijdig assortiment. Je komt vanzelf in mediterrane sferen. Gewoon in je eigen tuin. Kijk maar eens op goedkopeolijfbomen.nl. Of kom genieten van al het moois in ons terrein. Of je nu een tuin van formaat hebt of een terras of balkon. Voor iedereen en elke plek is iets moois te vinden bij Tuincentrum Tuin. Piraten der Lage Landen. Vrijdag 29 september, Marum. Met onder andere Mooi Wark, René Karst, Henk Wijngaard, Ancora, Marco Schuitmaker, Jan Smit, Frans Duits, Stef Eckel, Gerard Joling, Jannes en Benny Jolink. Info en tickets op megapiratenfestijn.nl. K. Venema Assurantiën, Regiobank de Westereen. Het vertrouwde adres voor het regelen van jouw hypotheek, verzekeringen en bankzaken. Persoonlijk betrokken en altijd dichtbij. Van ZZP'ers en grote bouwbedrijven, net Ian had meer een soort voorraad om zijn IJzerhandel Raadsma gaan. Thuis, op het werk of onderweg bestel je alles makkelijk via de shop van Raadsma. Van pur tot bakkie pleur en alles ertussenin. IJzerhandel Raadsma. 25.000 producten, tegenvlug leveren. Download de app. Zelfs in tijden van admiraliteit is het buitengewoon Udema die uw tuin plaveit. Een prachtig stukje vakmanschap houden we in ere. Daar kan menig matroos nog iets van leren. RTV NOF dankt buitengewoon Ludema. Partner van de streekomroep bij de Admiraliteitsdagen in Dokkum. Welkom terug bij RTV NOF. We zijn live aan het uitzenden vanaf de markt, vanaf het Van Sinderenpand op het Bordes. Helemaal leuk om hier te zijn. En we hebben een feest hier in Dokkum. Hè? Het is ongelooflijk. En het wordt natuurlijk geregeld door zoveel vrijwilligers. 300 om precies te zijn. Mensen die dag en nacht in touw zijn om dit voor iedereen uit deze omgeving te organiseren. En ook nog eens 30 vrijwilligers van RTV NOF. En we doen het met z'n allen. We vinden het prachtig. Je kunt nog steeds naar de stad komen. De Zijl is te druk, maar de rest van de stad, daar is gewoon nog ruimte. En je kunt ook heerlijk vanaf je luie bank gezellig naar ons kijken. Vinden we fantastisch. Wat hebben we allemaal nog voor jou op het programma? Eens even kijken. Ja, nog best wel veel. We gaan nog naar de brassband op de Zijl. En ook later vanavond nog Floor Jacks. Een hele toffe act. Maar voordat we dat doen gaan we nog even een kleine terugblik doen naar gisteravond. Want ik mocht alle artiesten van het hoofdpodium op de Zijl spreken. En ik heb ze gevraagd, hoe vind je het nou eigenlijk hier in Dokkum? En hoe is het om hier te staan? Ga je mee? Wauw, wat een
een show heb je weggegeven. Dankjewel, dankjewel. Onvoorstelbaar. De hele zaal, iedereen ging helemaal uit zijn dak. Ja, het is insane. Ik heb er eigenlijk geen woorden voor, echt niet. Ben je eerder in Dokkum geweest? Sorry? Ben je eerder in Dokkum geweest? Ja, zeker. Mijn opa en oma wonen hier en mijn moeder komt hier vandaan. Dus, Meen je niet? Wat leuk. Ja. Hey, en je bent DJ? Ja. Heb je ooit eerder met een orkest opgetreden? Nog nooit. Dit is de eerste keer. En Nou, dat deed je dan verdomd goed. Ja, het is... Weet niet, we hebben wel heel lang voorbereid. En er zijn redelijk wat maanden overheen gegaan. Maar het is, hoe het uiteindelijk allemaal bij elkaar komt, is super mooi. Helemaal te gek. En jij dacht halverwege, ik loop lekker die catwalk op, ik ga het publiek even pakken. Ja, het is wel de bedoeling. Ja, nou, te gek. En waar kom je zelf vandaan? Ik kom uit Limburg, uit de buurt van Roermond. En daar zie je dit soort dingen er eigenlijk helemaal niet zoveel. Dus het is echt heel bijzonder. Edcilia, die uithaal op het einde. Oh, echt? Je gooide alles eruit. Ja, dat was gewoon fantastisch. Ik dacht, ik moet toch even nog die brul geven. Ja. Hoe is het om op dit podium in Dokkum te staan? Hartstikke bijzonder en heel erg leuk en heel erg mooi. Want als je daar staat en ziet wat er voor je gebeurt, met die bootjes, de mensen die zo lief, blij en een heerlijke avond hebben. Ik bedoel, daar word ik weer blij van. Ja, wij leven hier echt het hele jaar naar uit. Leuk om te zien, heel erg leuk. Anneke, jeetje, jij stond op het mooiste podium van Nederland, of niet? Maar echt hè, het is zo gezellig in Friesland. Ja, ik kom uit Brabant. Wat gezellig in Brabant. Uit Sint-Michiels-Gestel heb ik gehoord. Ja, dat klopt. En ik woon in Eindhoven nu. Het is altijd gezellig, maar het is hier echt heel erg leuk. Ja. Wat is je het meest bijgebleven? Nou, de sfeer en al die mensen en die mensen in die bootjes. En het orkest en de band zijn helemaal te gek om mee te spelen. Ja. Dus ja, ik heb ontzettend naar mijn zin. Boas, welkom in Dokkum. Dankjewel. Mooi stadje. Ja, hoe was het om op dit podium te staan? Ja, nou, ik kom hier dus al een aantal jaar met de Admiraliteitsdagen. En vorig jaar lag ik in bed naast mijn vriendin. Een beetje half in slaap te vallen. En toen zei ik zo, all the way from Harlingen. En zei ze, schat, waar ben je? En zij dacht in Amerika of zo, zei ik, in Dokkum. En nu sta ik hier, weet je wel. Dat was wel een heel grappig verhaal. En ik kom altijd graag in Dokkum, dus het was fantastisch om hier te mogen staan. Ja. Yes, daar zijn we weer. En we gaan meteen door naar de zeil, want daar staat de brassband Hillsback. En zij, volgens mij gaan ze jullie verpletteren met hun optreden. Ze zijn echt grandioos. Let's go! Let me see those hands, come on. That's right, dames en heren, wij zijn Hillsback. Wim Groen, dat hier zijn, kom on. Okay, Dokkum, kunnen we zingen? Let's go, here we go. Come on, 1, 2, 3, 4. Als je laat horen, moet je zo probeeren.
some saxophone, let's go! Dankjewel. Dit is voor de Black Eyed Peas fans. Zijn er nog liefhebbers van Black Eyed Peas?
right there, it's right there, it's right there. Dokken! Dames en heren, heeft iemand nog een lantaarn bij zich? Telefoontje? Ja, lekker. It was down at old Joe's barroom at the corner by the square. They were serving those drinks as usual, and the usual crowd was there. In the front stood Big John Kennedy. His eyes were bloodshot red, and he turned his face to the people
Make some noise for Arthur! I went down to St. James Infirmary and I saw my baby there. She was laid out on a cold white table, so sweet, so cool, so fair. Let it go, let it go. God bless her. Let the devil don't catch her. Wherever she may be, she may search the whole damn world over. She ain't never finding a man like me. Here we go, booga, booga. Hottie, hottie, hottie. Hottie, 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 oh. Oh, yeah. She ain't never finding a man like me. Here we go, come on. Tip, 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 tip. Dames en heren, op trompet Joost, Ise en Maarten. St. James Infirmary voor je. Zijn er hier nog fans van Shakira?
bij die handjes stonden. Ja, dames en heren, wij voelen de liefde hier in Dokkum. Maar wat is nou liefde? What is love? Zingt u allen mee? Ja, en dat was de Hillsback Brass Band vanaf de Zijl. Superleuk. En naast mij staat Harm. Heb je nog een update? Vanzelfs, ik zit als contactpersoon een beetje tussen RTV NOF en de organisatie in. Ja, de Zijl die is weer vrij jonisch gekregen. De hekken binnen de kant gaan. En dat is te vinden hierachter op een markt. Want hier is nou smoordruk. Ook op een korenmarkt is druk. Maar het is beheersbaar uit de organisatie. Wel wordt er aardig consumeerd. De muntjes, die drie hier op sommige plakken al op te rijden. Dus er is niet voorraad onderwijs om er genoeg muntjes te hebben. Nou, dat zijn goede zaken voor de admiraliteit. Volgens mij, we hebben nog wat reacties op de show van Davina Michelle. We hebben Bouke naar de Zijl gestuurd en ik ben wel benieuwd wat ze ervan vonden. Ja, terwijl Davina Michelle bezig is, ben wij natuurlijk ook heel benieuwd naar wat het publiek vindt, wat ze ervan doet. Ze is hier nog steeds bezig om echt een te gekke, dikke, vette show te jan. We hebben nog grote hits van de laatste tijd die Davina Michelle doet. En ik jij omheen dat er alleen maar meezongen wordt. Dus laten we eens even zien hoe gezellig het is. Nou, had je er een vreetje. Dames! Hoi. Hallo. Hoe gezellig is het hier? Oh, heel gezellig. En hoe vet is Davina? Oh, fantastisch. Super artiest. Ja, wat is zij, jongen? Ben je voor haar speciaal hier in de kant van de jongen? Nou ja, de admiraliteitsdagen zijn altijd fantastisch, maar het is mooi om Davina te zien. Ja. Het is heel goed, het is echt heel goed. Ja. Wat is nou de beste hit die zij maken had, vind je hem? Misschien toch wel Skyward? Ja. Skyward. Ja, daar ben ik fan van. Maar alles mij song, daarom... Ja, ik zie hem vallen voort op, je bent alles aan het jongen, dus echte die-hard fans dus. Zeker, ja, zeker. Ja, zeker weten. Ja. Heel veel plezier nog van de jongen. Kom nog ding verder van de jongen doen, of morgen nog. Ja, we zijn hier het hele weekend. Ja. Party till we drop. Exactly. Ja, zo komt het. Veel plezier voor jullie. Dankjewel hè. Nou, laten we eens even verder zien dat er nog meer te zien is. Oh, net schrikken. Hoi. Is het leuk? Het is heel leuk, ja. Davina, grote held. Ja, hè? Ja? Ja. Wat is de beste hit die zij had? Nou, dat weet ik net zo op te doen. Is het toch wel? Wat is de grootste hit? Wat is het beste noemen van Davina? Dat van te laat. Dat, het duurt te lang. Duurt te lang. Te laat, te lang. Het is beide keren met die. Welkom Water, ook wel leuk. Die is van het Songfestival natuurlijk. Had ze daar song? Had ze die nou ook al die? Want dat had ze het even mist. Ja, had ze wel mooi. Ben je hem hier alleen nog voor Davina of doe je hem nog andere dingen? Ik word de hele nacht met Ron. We komen voor alles. Morgen ik nog. Ja. Oké. Vind je hem met Jirk te druk? Of vind je hem met Jirk... Ja? Door de meesten helemaal prop. Het is wel heel vervelend. Maar, ja, echt? Ja, het is een drama. Maar wel veilig? Maar wel jaloeren zitten beuken hier. Ja. Dus wij... Dan komen ze er wel weg. Ja, oké. Maar kunnen we het proberen, denk je? Het lukt niet zo, maar zie wat voorop. Dat is de troef. Ja, zie wat voorop. Nou, veel plezier nog, vrouwtje. Dankjewel. Fijne
Nou, het is dus gezellig. Zal ik je wat doen zien? We kunnen nog even proberen. Ik zie nog een koppeltje. Dan gaan we even een hut in. Even daarin. Is het gezellig? Ja, hartstikke gezellig. Is dit voor Davina dat jullie hier zijn? Nee. Gewoon voor het evenement, ja. hè? Gewoon voor iedereen eigenlijk. Het is gewoon gezellig. Voor alles? Ja, voor de sfeer. Helemaal goed. Hoe vind je de drukte hier? Ja, het was net heel druk, maar hier in dit hoekje is het gewoon net goed. Ja? Ja. Oké, ik ga je niet langer storen. Veel plezier nog. Dankjewel. Ja, ze had iedereen het natuurlijk naar de signeren bij de Admiraliteitsdagen. Waar Davina Michel nog steeds de boel compleet op de kop zet. Ja, het is hier druk, dat kunnen we helemaal zien. Maar het lijkt het wel beheersbaar inderdaad te zijn. Zodat we van de jongen al eerder het is in ieder geval afsluiten. En misschien eerst een beetje dringen. Maar ik denk wel dat de meesten hier lekker staan. Terwijl Davina Michel de hele boel hier op de kop zet. Zij is nog bezig met haar set. Is misschien zo dadelijk wel aan dan. Wij blijven nog even verder in de stadroom zien. Dus terug weer naar daar. Oh, wat heerlijk om al die enthousiaste reacties te horen. Fantastisch. Waren hier op de markt in Dokkum. Ik sta gewoon bijna half van mijn balkon af te trillen. Want hier zijn de Rousers aan het optreden. En dat is een 5-koppige coverband. Ik weet niet eens waar ze vandaan komen, maar ze zijn Nederlands. En ja, zij doen eigenlijk alles in een Amerikaans thema. Ze zien eruit als rugbyplayers of als American football players. En ze zetten hier echt de hele tent op zijn... Ja, hoe zeg je dat? Het hele plein gaat uit het bol. Dus ik zou zeggen, let's go! Maar wat een fucking fantastische plaats zijn jullie, nu al. We hebben een beetje daar gezeten, we hebben een beetje naar jullie kunnen kijken en jullie een beetje kunnen horen. Maar echt, love you all, meteen. There's a voice in my head that drives my computer. It's my baby calling, says I need you here. It's a head first forward, I'm shifting. When she's going, the longing gets too much. She stands the table coming in from the ball. I'm so deep for that. We got a thing, let's go. Darkness, guided by a beating heart. I can tell where the journey will end, but I know where to start.
They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a tree. Oké, luister, we gaan één ding afspreken. Dat we de laatste beetje energie allemaal gaan geven vanavond. So wake me up when it's on. When I'm wiser and I'm old. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself. Didn't know I was lost. Oké, mensen achterin, zijn jullie al klaar? Mensen voorin, mensen in het midden. Gaan we alles geven tot gaan? Komt-ie! In 1, 2, 3, go! Deze kant op de nummer 28, give it up voor Dino! Oh, dat is zo lekker. Onze andere fantastische gitarist, onze nummer 83, Stef Meijer! Nog nooit zo hard applaus gehad, weet je? Ik wil uitdrukken. Onze nummer 12, give it up voor onze junior! Oké, dan laten we een beetje gaan zakken. Dat vind ik leuk. Ik wil nog een keer testen met jullie. Ik heb het nog niet eerder gezien. Klein beetje zak. Ik ga zo uitleggen waarom. Zak, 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 zak. Heel klokken, zak, zak, zak. Zak. Eerste rij zie ik alles, hè. Zak, zak, zak.
kunnen volhouden. Echt heel lang. Moet ik wel terugrijden vanavond. Ga wel uit lekker omhoog, ga ik trouwens nu doen. Het is heel simpel, bij We Will Rock You komen omhoog, de die keer. De woorden We Will Rock You. Publiek klaar? Volgens mij wel. Net ook klaar. Helemaal mooi. Oké, nou. 1, 2, 3, 4, buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna take on the road tonight. Got blood on your face, big this craze, waving your banner all over the place. Rock you. We will rock you. Lekker man, Brett! Zoeken we gasprieën! En je doet het, maar waarvoor? Het kan elk moment gebeurd zijn, maar ze gaan nog even door. Even door. Nog dichter bij de afgrond, nog dichter op het vuur. Het wordt alleen maar erger met het duur. Oh baby, cut the time. We gaan dansen, dansen, dansen. Dansen, dansen, dansen. Dansen, dansen, dansen. Op de vulkaan. Dansen, dansen, dansen. Dansen, dansen, dansen. Dansen, dansen, dansen. Op de vulkaan. Die onder straatland aan zeten, drinken bij de volle maan. Dit is voor degene die het overal herkent, herkent. En deze is voor jou en mij, want dit is ons moment. En ik heb het glas om jou gezondheid. Jij staat niet alleen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Oh ja. Dit mag gebeuren. Voor mij is er al een jaar. Er is niks bewezen. Ik heb het gewoon. Marco Sobato. Het rijden met het water. En nu het leven weer van mij is. Mijn hart sinds lange tijd weer vrij is. Ben ik zo blij dat dit voorbij is. Ik leef niet meer voor jou. Je hoeft niet te proberen om hier te blijven staan.
wij over België. België. Kom bij me zitten, sla je arm om me heen en houd me stevig vast. Al die gezichten, ik heb maar beleefd of ik een vrede was. Laat me avond, zo de liefde aanvaarden. En het is zo stil. Ik heb nergens voor, het is zo stil in mij. En de wereld draait maar door, het is zo stil in mij. Ik heb nergens voor te wonen, het is zo stil in mij. Iedereen kijkt, maar niemand zegt waar hij komt. Iedereen lijkt, maar niemand is wie het is. Stil, zo stil, zo stil. Zo stil. Dat kan heel erg hard. Zo sterk. Ik heb nergens voor de woorden in mij. En de wereld draait maar door. Zo sterk. Ik heb nergens voor de woorden in mij. Lekker terug! Lekker man! Wij zijn super blij dat we dit mooie feest mogen afsluiten. We staan er meteen voor jullie. Daar komt ie! Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. I want you please let me home. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. I want you please let me home. To the paradise city where the grass is green and the hills are black. I want you please take me home. Take me down to the paradise city where the grass is green and the hills are black. I want you please take me home. Shout to the heart and you're to blame, darling. Hey.
mij gaat vergeten. En jij bent de reden. Ik dacht op de plaats ben ik. Ik doe alsof het mij niet boeit dat ik ben gebroken. Ik wil niet zo iets doen, wat heb je nodig? Dit is een noodgeval. Help mij vertrouwen. Dit is een noodgeval. In de hand. 112. Every time you don't know I can't see. Every time the sun goes down, I'll let you take control. And I can feel the paradise before my world falls. And tonight it's something wonderful. My bad habits lead to late night and being alone. Conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but it probably won't. But I got nothing left to lose or use or do. My bad habits lead the white guy staring his face. And I know I lose control of the things that I say. That I was looking for a way, I know I can't escape. But nothing happens after two. It's true, it's true. My bad habits lead to you. My bad habits lead to you. My bad habits lead to you. Zou die opgewarmd zijn of niet? Oké, Tokken, die is hier al de hele dag aanwezig. Echt? Wij ook, hè? Oh ja. Alright, misschien kennen jullie deze wel. Deze is voor onze verloren held Taylor Hawkins. Daar komt hij. Take your pictures down, shake it out. Feel the consequence, say it aloud. Use that evidence, face it around. There goes my hero, watching the secrets. There goes my hero, he's ordinary. Oké, Tokken, we gaan swingen! Kom maar met de vibe, laat me je wat hyper. Draai die heuvel los, laat de beat maar bom. Shut, shut, shut! Kom maar met de vibe, laat me je wat hyper. Draai die heuvel los, laat de beat maar bom. Shut, shut, shut! Beat, klap, laat wanneer je weet, rond op staan, ik ben er weer. Goed gaat door en ik heb het heden, ik fight, shake de beat je mee. Maakt niet uit of je niet kan dansen, vibe zijn, dus je moet wel dansen. Het is niet altijd lekker weer, maar samen doen we. Kom maar met de vibe, laat me
Laten we gaan! Ga maar lekker los! Ga maar lekker los! Iedereen gaat fighten! Ga maar lekker los! Zet je talk en high! Saw him here dancing by the red machine. Knew he must have been around 17. He was going strong, play my favorite song. And I could tell it wouldn't be long till it was with me, yeah me. And I could tell it wouldn't be with me, yeah me. Sing it! I love rock and roll, to put it all the time in the jukebox, baby. I love rock and roll, so gonna take the time and dance. Rock and roll, to put it all the time in the jukebox, baby. I love rock and roll, so gonna take the time and dance with me. Just kill the man, put a gun against his head, pull my trigger, now he's dead. Mama, Doctor, life is, and now I'm gonna throw it away. Julie, yeah. Goed zo, Doctor. Maar ook zoveel fout gedaan. Als ik terugkijk in de tijd, een lach met tranen, zo voel ik mij vandaag. Oké, heel donker. Proeft laat van leven, zoveel vrienden omgekeerd met bloed, zweet en weet je waarom niet? Omdat ik altijd alleen blijf, zeggen ze dan. Erg of niet? Ik blijf echt alleen. Ja, echt alleen. Geen gezeur meer aan de kant. Wacht er nu maar op. Met bloed, zweet en tranen. Zij krijgt hier maar op. Met bloed, zweet en tranen. Zijn vrienden, de
super benieuwd. Komt-ie. Born in the USA. And I was born in the USA. And I was born in the USA. And I was born in the USA. I want to tell you a story about a woman I know. When it comes to loving, she steals the show. She ain't exactly pretty, ain't exactly small. 4'2" for 96, you could say she got it all. Never a woman like you. Doing the things you do. Ain't no balance for right. Ain't no skin and bone. I can give it all you got. I got to make it so. You're a whole lot of woman. You're a whole lot of woman. You're a whole lot of roses. You're a whole lot of roses. You're a whole lot of roses. You're a whole lot of woman. I got my first real 16, 40 and a 5 and down. Played until my fingers bled. Was the summer of '69. Me and some guys from school. You're the better, we tried real hard. Jimmy quit, Jody got married. She never get caught. Oh, when I look back now, the summer seemed to last forever. And if I had a choice, you know that I was born to be there. Those were the best days of my life. Oh yeah, that came the summer of '69. And we were killing time, we were young and restless, thinking it's too hard. I guess nothing can last forever, forever. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, love life the way. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, you month, or even your year. 'Cause I'll be there for you. As the rain starts to fall, I'll be there for you. But I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. Don't know why she's leaving or where she's gotta go. I guess she's got a reason, but I just don't wanna know. 'Cause for 24 years I've been living next door to Alice. Alice! 24 years just waiting for a chance to tell her how I'm feeling, baby, got a second glance. Now I'm gotta get used to not living next door to Alice. Alice! Let go. 24 years and my life is still trying to get the great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. For whatever that means. And so I cry sometimes when I'm lying in bed, just to get it all out what's in my head. And I'm feeling a little bit. And so I wake in the morning when I step outside and I take a deep breath and I get
said, I said, what's going on? And I said, hey, yeah, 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 yeah. I said, hey, what's going on? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, you're crying. With their tanks and their bombs and their drums and their drums. In your head, you're dying. What's in your zombie, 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 hey, hey, what's in your zombie, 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 hey, hey, what's in your zombie, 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 hey, hey, what's in your Oké, we doen er nog eentje. Dan gaan we ons heel even afdrogen. Ik zou er nog... Of willen jullie nog meer? Ja, dan doen we dat. Ik wil heel graag aan jullie vragen wie de film Titanic kent. Oké dan. Wie kent die scène met Jack en Rose? Ja. Wie wilde even Rose zijn hier? Wie wil even over heel Dokkum kijken? De schijnwerpers gaan daarop. Eén van die twee. Kom. Dokkum heeft niet heel de nacht de tijd. Wij ook niet. Mag ook, hè? Kom maar. Wat is jouw naam? Ise. Ise, Dokkum, laat je horen voor Ise. Dan mag je hier gaan staan, hier. Dan mag je de armen wijd doen. En dan mag je aan iedereen ook vragen of ze die scène kennen. En dan gaan we ook de armen wijd doen. Dus allemaal de Titanic. Ga maar hier staan, ietsje naar voren. En dan gaan we heel Dokkum keihard mee laten zien. Is het goed? Oké dan. Stond ze maar zo op die boot, hè? Every night in my dreams, I see you, I feel you. There
far across distance and spaces between us. You have come to show you. Go on. Je hebt veel gedronken, of niet? Once more, you at the door, and you're here in my heart. My heart will En Ise, weet je wat het mooiste is? Dat we Dokkum van links en rechts, van voor naar achter, zo meteen keihard mee kunnen laten schreeuwen. En dan laat ik het helemaal aan jou. Ik ga even hier staan, maar je weet wat zo geschreeuwd moet worden. Iedereen mag mee schreeuwen. Komt-ie, kom-ie. Dokkum, laat je horen voor Ise! Steek bij op. I sit and wait as an angel contemplate my fate. The places where we go when we gray and old. 'Cause I've been told that salvation lets their wings unfold. So when I'm lying in your bed, my bed, that's from my side, and I feel the love is there. Okay, don't get to do it, I'm loving angels instead, and through it, she offers me protection, a lot of love and affection. Whether I'm right or wrong, down the walk, wherever it may take me, I know that love will take me where it comes to come. I'm loving angels instead. Oké, nog één keer. Nu is het wel tijd om ons zo even af te drogen. Want geloof het nog niet, het is hier best warm. Het is
Fantastisch, lekker warm. Maar we doen er nog eentje. Dan komen we keihard terug bij jullie. Ik zei net 2, nu doen we er nog 1. Maar daarna komen we keihard terug bij jullie met heel veel meer. Zit er nog een in, jongens? Oké, deze mag niet ontbreken, dokter. Zakken, kunnen we de hele stad laten springen? De hele stad laten trillen? Zijn we klaar? 1, 2, 3, go! There's no need to try, force after more than this. Still would call my name, and I mouth it all again. Will you release me with a kiss? Never tried to throw the feel. If I have, I feel I feel. Dit doen we nog precies hetzelfde. Alleen de mensen daar achter de bar en in de muntenbalie gaan ook springen. Zakken, zijn jullie klaar? Zo, 1, 2, 3, go! I don't mind, I think so. I will let you go. I don't mind, I think so. I will let you go. The clouds are gone away. The start of a brighter day. We have waited for so long. It's time to let it out. You know what it's about. Waited all to feel the sun. The harder it seems to fall in love. The deeper we fall, the more we lose control. You set your mind free, it's the year of summer. Keep your heart strong, 'cause it's over. See ya. Hey, Doctor! Set your mind free, it's the year of summer. Yeah, the year of summer. What's up, baby?
Kijk, wat een feest met de rousers hier op de markt. Wij staan gewoon helemaal mee te swingen hier op het balkon. Fantastisch. Maar waar het ook leuk is, is op de zeil. Dit is de laatste keer dat we gaan switchen van de markt naar de zeil. Kijk met ons mee naar Floor Jacks. That I want it that way. Our two words apart can't reach to your heart, but you say that I want it that way. What? Tell me why. Say what? So tell me why. Tell me why. I never wanna hear you say that I want it that way. Your pride, one desire. Yes, I know that it's too late, that I want it that way. Tell me why. So tell me why. So tell me why. I never wanna hear you say I want it that way. Oh, tell me why. I want to hear you say. Alright. Dokken. Jullie hebben hem al een paar keer voorbij zien komen op de catwalk. Maar dan is nu het moment daar. Mag ik jullie handen de lucht in zien gaan? Ik wil jullie liefde voelen. Laat je horen voor Tom Jackson saxofoon. Dus gaan we lekker funken. Take
Oké, Tokken, het is jullie beurt om te dansen. Even kijken hoe het met die move zit. We gaan dus rechtsboven, linksboven, rechtsonder, linksonder, rollen, rollen. You ready? 1, 2, 3. Give it up for Nagila! Good times, these are the good times. Leave your hands behind. All right. Good times, good times, good times. These are the good times. Leave your hands behind. These are the good times. Hey. Good times. Ja, ik zie al heel wat mensen meezingen en dansen. Dat gaat lekker. Kunnen we nog een tandje erbij doen? Ik wil iedereen zien springen. Van voor naar achter, van links naar rechts. You ready? Come on. Come on. Come on. Voetjes van de doel, mensen. We gaan springen. Good times. 1, 2, 3, jump. Fans van de Fugees, laat je horen! Lieve mensen, op percussie vanavond. Laat je horen voor Jaden. Come on, Jaden. He got the vibe, he got the moves, he got the vibe, he got the moves, he got the vibe. The vibe, the vibe, the vibe. He got the vibe, he got the moves, he got the vibe, he got the moves, he got the vibe, vibe. Take it slowly, ready or not.
understand. Wish you would just freak out. Freak out already, huh? Can't stop coming in high. I should be like right from the start. It's so hard. That's right, that's right, that's right. Honey, pressure, penny snatcher. Hold me up, you okay? Lucky place, you just keep taking. Why so serious? Don't go! Zo, dit was mij een potje genieten. Floor Jacks op de zeil. Wat een heerlijke avond hebben we hier. We gaan er een eind aan breien, want het is 12 uur geweest. En dat betekent dat... Maar morgen zijn we er weer. Morgen staat er weer zo'n pakket aan geweldige activiteiten op het programma. Dat is niet normaal. We hebben 2 afleveringen morgen, 2 uitzendingen. De eerste is de kerkdienst, 's ochtends van 10 tot 12. Wordt live uitgezonden met medewerking van Dwight Dissels. En 's middags hebben we de Atje Singalong tussen 3 en 6. Nou, dat is natuurlijk ook altijd helemaal fantastisch. Met Pieter Wilkens en natuurlijk ook Atjes Angels. Dat vind ik stiekem eigenlijk altijd het leukste moment van de Admiraliteitsdagen. Dus ik sta daar morgen ook zeker weer te dansen. Ondertussen zijn er zoveel andere leuke dingen te doen. Je kunt gratis rondvaarten maken. Er zijn allerlei maritieme activiteiten. Het reuzenrad staat aan. Maar er is zoveel te doen. Dus kom lekker naar de stad morgen. Foodtrucks, alles is er. En we hopen heel erg dat je er bent. En anders kun je natuurlijk gewoon heerlijk naar ons kijken. Morgen dus 2 uitzendingen. 's Ochtends de kerkdienst en 's middags Atje Singalong. We willen jullie heel erg bedanken voor het kijken. Vanavond weer naar RTV NOF. We hebben met heel veel plezier deze aflevering voor jullie gemaakt. Deze uitzending. En bedankt voor al jullie positieve reacties. Ook online, op de socials. Blijf ons volgen. En heel graag tot morgen. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, Damwoudt en Dokkum en Kabel Noord. RTV NOF. Zelfs in tijden van admiraliteit is er buitengewoon Udema die uw tuin plaveit. Een prachtig stukje vakmanschap houden we in ere. Daar kan menig matroos nog iets van leren. RTV NOF dankt buitengewoon Ludema, partner van de streekomroep bij de Admiraliteitsdagen in Dokkum. Ideco Wonen Westergeest. Wij staan voor kwaliteit, gemoedelijkheid, de beste service en gezelligheid. Ideco Wonen in Westergeest bestaat 30 jaar. Wat is de tijd toch snel voorbij gefietst? Ons assortiment is verrassend en wisselend. Bankstellen, relax voor thuis, woonkamerprogramma's, belichting, vloeren, woonaccessoires, tafels en stoelen. Klanten beoordelen onze service gemiddeld met een 9,9. Ideco Wonen Westergeest, daar moet je zijn geweest. Kijk op www.idecowonen.nl. Niks brutsen, hè? Tuincentrum Tuin in de Westereen is het grootste tuin- en groencentrum van Noord-Nederland. Met een schat aan buitengroen. Je vindt bij ons meer dan 35.000 vierkante meter met de mooiste leibomen, oude fruitbomen, heesters, coniferen en vaste planten. Maar ook voor mediterrane planten zoals olijven, yucca's en palmen moet je bij ons zijn. Want nergens vind je zo'n mooi en veelzijdig assortiment. Je komt vanzelf in mediterrane sferen. Gewoon in je eigen tuin. Kijk maar eens op goedkopeolijfbomen.nl. Of kom genieten van al het moois in ons tuincentrum in de Westereen. Of je nu een tuin van formaat hebt of een terras of balkon. Voor iedereen en elke plek is iets moois te vinden bij Tuincentrum Tuin. Piraten der Lage Landen. Vrijdag 29 september, Marum. Met onder andere Mooi Wark, René Karst, Henk Wijngaard, Ancora, Marco Schuitmaker, Jan Smit, Frans Duits, Stef Ekkel, Gerard Joling, Jannes en Benny Jolink. Info en tickets op megapiratenfestijn.nl.
K. Venema Assurantiën, Regiobank de Westeree. Het vertrouwde adres voor het regelen van jouw hypotheek, verzekeringen en bankzaken. Persoonlijk betrokken en altijd dichtbij. Van ZZP'ers en grote bouwbedrijven, net Ian had meer een soort variëteit om zijn IJzerhandel Raadsma. Thuis, op het werk of onderweg bestel je alles makkelijk via de app of de webshop van Raadsma. Van pur tot bakkie pleur en alles ertussenin. IJzerhandel Raadsma. 25.000 producten, tegenvlug leveren. Zelfs in tijden van admiraliteit is het buitengewoon Udema die uw tuin plaveit. Een prachtig stukje vakmanschap houden we in ere. Daar kan menig matroos nog iets van leren. RTV NOF dankt buitengewoon Ludema. Partner van de streekomroep bij de Admiraliteitsdagen in Dokkum. RTV NOF. Met je ogen zo blauw. Heel lekker ding, kom eens hier en doe mij een plezier. Schatje, kus me. Heel lekker ding, kom eens hier, dan vertel ik dat ik van je hou. Heel lekker ding, kom eens hier, dan vertel ik dat ik van je hou. Heel lekker ding, kom eens hier, dan vertel ik dat ik van je hou. RTV NOF. Janus, Janus, pak me nog een keer, pak me nog een keer, pak